Vorige maanden was het bekend dat vervoersbedrijf Arriva VDL langer de tijd doen hier om haar bussen te bouwen. Ze konden ze mooi vast personeel bouwd worden en hier die ont april werk. Hoe het daarna komen zo wie hier onwis, maar VDL had weer een opdracht. Het lijkt het nou goed. Door de Arriva-order hebben we werk tot en met week het zien van dit hier. En tijdens de crisisvakantie is er nog een order bijvallen voor een Duitse klant voor 60 bussen. En daardoor kunnen we tot aan de bouwvak kunnen we onze eigen bezetting redelijk aan het werk houden. En dat is hoeveel mensen werken hier? 164. De bussenbouwer is wel wend om van opdracht naar opdracht te libben, maar de merk is wobbot verloren. Zolang ik hier werk, giet dat al zo. De orders zijn wel eens groter geweest. We hebben wel eens orders van 400 voor Dubai of 350 voor een Nederlandse klant. Dus juist nou dat de orders vaak wat lietser worden. Maar dat we dus meer orders moeten bouwen binnen dezelfde tijd. Zeg maar. Nood VDL op het Heerenveen werk had om te simmen, zorgen ze de toekomst maar vertrouwen te meten. Want meestentijds is er in de tweede helft van het jaar meer werk.